De padvinders van de Monsignor Wilfink groep, die heeft er graag dat ze toch wel in een kindvriendelijke omgeving hun dagelijkse activiteiten kunnen houden. De kinderen, de padvinders, die moeten ook doen zonder stoelen en tafels. Dat bleek zaterdag bij de installatie van een van hun vooraanstaande leiders tot hopman. En de heer Saifa, die geeft in vraaggesprek met TBN Prime Alert aan wat zijn organisatie doet, hoe lang ze allemaal bestaan, maar wat zij ook allemaal nodig hebben. We voeren nu naar dit verslag. Ik ben Akela Geesius, Lucia, van de Motioner Welding Groep. Wat heeft vandaag hier plaats gehad? Vandaag heeft hier plaats gehad de installatie van 6 welpen en de overdracht van de das van de Mont Bonifacius Groep naar de Motioner Welding Groep. Ja, kunt u dat even nader uitleggen voor de mensen, zodat ze dat beter begrijpen? Ja, de hopman Saifa, die was in de tijd, vroeg in de jongere jaren was hij eerst in de Wolfing groep, maar naderhand zijn ze wel overgestapt naar de Bonifacius groep. En van daaruit is hij dan groter geworden en later dacht hij van nee, de Wolfing groep is een beetje aan slinken. Dus hij heeft de draad daar opgepakt en heeft nog gedacht van nee, ik wil nu de tas van de welkinggroep aandoen. En dat vind ik heel fantastisch. Ja, wat kunt u vertellen over beide groepen? Nou, beide groepen draaien heel goed. Zowel de Bonifaciusgroep, zowel de Motion Welkinggroep. Maar hij heeft de Motion Welkinggroep gekozen omdat hij vanaf jongere jaren hier was. En u zei hij is nu hopman geworden. Ja, hij is hopman, ja. Wat is de functie van een hopman? De functie van een hopman is dat hij hoger staat dan de als een vaandere. Hij was een vaandere, nu heeft hij de opleiding gevolgd als hopman. Dus hij heeft een hoogste graad in de pad, binnen de padvinderij, binnen de groep ook. Weet u, hij mag alles een bepaalde functie zelf doen. Hij mag installeren, zelf installeren, jongens van hem installeren. Dus dat is het een beetje. Ja, en krijgt hij een groep onder zich? Een hopman? Ja, hij heeft een hele groep onder zich, ja. Oké, oké. Helemaal, helemaal ja. Verkenners, ze zitten allemaal hier. Ja, dat heeft hij onder zich. Ja, ja. En hoe lang bestaan beide groepen? Mijn groep bestaat al, als ik het goed heb, ik ben vanaf het begin, maar tot nu toe ben ik al bijna 35 jaar in de padvinderij hier. Mm-hmm. Ja. Wat zou u toch zeggen dat de hoogtepunten zijn? De hoogtepunten van waarom de welpen hier zijn, om ze het beste toe te doen. Nee, de hoogtepunten in de afgelopen 35 jaar van uw groep. Oh, we zijn kom naar het kamp gaan, de jongens helemaal stimuleren. Weet je, we hebben het in nationaal kamp meegemaakt. En de kinderen waren allemaal enthousiast, dat zijn de hoogtepunten. We zijn naar Trinidad geweest met de kinderen, de welpen en de verkenners. Dus dat zijn de hoogtepunten. Ja. Zijn jongeren nog geïnteresseerd om in de padvinderij te gaan? Ja, ze zijn geïnteresseerd. Want als ze niet geïnteresseerd waren, had ik vandaag deze groep niet. Wat leert men in de padvinderij? Heel veel spelenderwijs leren we heel veel aan de jongens en meisjes. Zowel bal gooien, plattenknoop maken, schoolsteek maken om de vlag te kunnen hijsen. Heel wat, heel wat. En gaan goede schoolresultaten samen? Dat vooral, ja. Dat vooral, de schoolresultaten, als dat niet goed gaat, mogen ze bij mij, zijn ze bij mij niet aanwezig. Bij mij gaat eerst de school voor, want als je niet iets wordt in de maatschappij, kan je me niet verder helpen, toch? Dan word je ook een hopman, dan word je ook een beetje in de padvinderij. Hoe lang bent u zelf al in de padvinderij? Ik ben 35 jaar oud. Oké. Okay. Ja. En hoe is het voor u begonnen? Vanaf de jaren, ik kan maar zeggen, heel goed hoor. Mm-hmm. Ja, en al jaren weer. Dank u wel. Samen met Akila van Beverdijk en hopman Waring. Ik ben hopman Saifa. Ja, welk belangrijk moment is er vandaag voor u geweest hier? Vandaag is het een belangrijk moment geweest om de installatie van de welpen. Na lange tijd, omdat we gestart zijn in de buurt Abra Brokje met de kinderen, hebben we gezien dat de animo veel toeneemt dat die kinderen komen naar de padvinderij. Dus we hebben al pas sinds januari hebben we nu pas de eerste welpen kunnen installeren. En nu werken we naar onze verkenners. We hebben minstens 35 verkenners. Dat zijn
jongens en meisjes van de leeftijd vanaf 11 tot 17 jaar. En ik ben de hopman daar die daar traint. En we zijn met ons 7 leiders. Die onderleiders zijn van mij die het ook moet trainen. En februari aanstaande is het de beurt voor de verkenners dat ze geïnstalleerd worden volgend jaar. Oké. En u bent vandaag hopman geworden, heb ik net begrepen? Ja, ik ben hopman. Maar ik ben van de Monsignor Wilfengroep, maar in de tijd had je in mijn verkennertijd, mijn 16 jaar tijd zo, 15 jaar, hadden we geen leiders meer hier. Dus dan moest je, ik wou de padvinderij niet laten, dus ik ben naar een andere groep gegaan. En dat was dus in Bonifacius groep, waar de HKC Williams daar draait. Dus ben ik daar geweest en door het onderleiding van hem ben ik ook hopman geworden, met de trainingen van hem ook. Ben ik hopman geworden en ik heb toegegeven dat ik terug wil komen naar mijn groep waar ik eerder was om daar weer te helpen. En om terug te komen tot je groep, welke ceremonie heeft moeten plaatsvinden? Zo, een ceremonie is dat je je das moet gaan verwisselen om weer je das van je groep te krijgen. En dat is vandaag gebeurd. Daswisseling noemt men dat. Oké. Okay. Jawel. Ja. En hoe belangrijk is de padvinderij voor u? De padvinderij is heel belangrijk voor mij, omdat het een hele nijlpaard voor me is geweest. Want ik ben ook naar de Jamboree geweest. Ik ben ook een Jamboree-ganger. Ik ben naar Chili geweest, met een wereldjamboree. En daarom heb ik gezien dat ze hebben moeite voor me gemaakt, zodat ik iets kan bereiken in de maatschappij. Want ik ben, als je naar de padvinderij gaat, word je zeker iets in de maatschappij. Als je je inzet. En dat is gebeurd. Als je naar de padvinderij gaat, word je zeker iets in de maatschappij. En wat bent u geworden in de maatschappij? Ik ben leerkracht. Ja? Ja, ik ben leerkracht, ik ben onderwijzer. En dat wil ik door onderwijs naar mijn padvinders toe. Goed. En motiveert u ook uw leerlingen om de padvinderij binnen te stappen? Tuurlijk, ik motiveer mijn leerlingen. Als u goed kijkt, zijn de meeste leerlingen van waar ik op school ben, OS Lobato School. En ook een paar van de Fatima School hier en in de buurt. Als ze dit hebben gezien, zullen ze zich aanmelden. Want de groep is al redelijk groot. We zijn al bij 60 man. Met die welpen en de verkenners. Dus ik zie dat het kan. Hoeveel kinderen heeft u onder u? Onder mijn hoede heb ik 35 kinderen. En wat doet u met ze? We brengen ze scouting technieken op. Opvoeding, discipline. Het een en ander, vooral de school erbij. Dat ze een goede school, een goede resultaat kunnen boeken aan het eind van de dag. Om het schooljaar. Dus dat doen we met die kinderen. Dus we brengen ze bij alle kleine mankementen. Brengen we ze bij. Hoeveel dagen in de week? We zijn op de woensdag en op de zaterdag zijn we hier. Welke locatie? En dit is onze locatie achterin van de Fatima Kerk. En op het schoolterrein, eigenlijk is het achterin van de Fatima Kerk, op het schoolterrein van de Fatima School. Ik zie dat jullie lokale toch wel wat dringende renovatie nodig hebben. Precies. En ieder die Saiba kent, ze kennen me op mijn Saiba natuurlijk. Dat ik iemand ben die eeuwig bezig ben, ook met de AVD, al die dingen daar. Dus ik vraag van, laten we die kinderen helpen, die werpen, om ons gebouw op te krikken. Dat we dat die kinderen toch kunnen komen om gezellig bezig te zijn. Want dit is niet echt een aantrekkelijke omgeving voor kinderen. Helemaal, we hebben geen stoelen. Als je even binnen kan komen, we hebben geen stoelen, we doen het hier op deze banken. Dus als we leuk zijn, als we toch een paar banken krijgen, een paar stoelen, tafels en gaas bijvoorbeeld om dit weer dik te maken. Dus we vragen naar hulp. Ja. We vragen naar hulp. Alles is welkom. Het Korps Politie Suriname maakt via haar website bekend dat er via social media een sollicitatieoproep is gepubliceerd. Dat gegadigden vanaf de periode van maandag 2 tot en met vrijdag 6 september kunnen solliciteren. Bij deze informeert de afdeling Public Relations van het Korps Politie Suriname de samenleving dat er geen sollicitatieoproep is uitgegaan vanuit de politieorganisatie en doet zij een beroep op de samenleving slechts te reageren op sollicitatieoproepen van het Korps Politie Suriname, die via de officiële kanalen van de organisatie zijn geplaatst
en ondertekend door de korpschef. Officiële sollicitatieberichten wordt door de afdeling Public Relations van het Korps Politie Suriname geplaatst in de verschillende dagbladen hier te landen, als ook op de KPS-website en de Facebookpagina van het Korps Politie Suriname. En dit was TBN Prime Alert van woensdag 28 augustus 2019. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 87-4x93. Nogmaals, 87-4x93. E-mailen kan naar tbnprimealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.